Het is voor je superbelangrijk. Je wil graag bij je zoon wezen. En dat je dan telkens heen wegrijden moet, sinds maar van Grens naar Dokkum of van Ljout naar Dokkum, dat is eigenlijk net te doen. Geestelijk net. En dan kun je aan het huis tot rust komen. En je bent toch heel gauw bij Dirk en de continu mee verbonden. Dirk leidt in het ziekenhuis en Dirk een hartontwikkeling had. En terug die hartontwikkeling had Dirk eerder een infectie te pakken dan dat wij dat hadden. Zit er op de televisie? Dit is mooi. Mijn neusbril op. Dirk wordt morgens wekker en doet best je krijgt voor de tijd dat hij wekker is. Dus dan is het heel boeiend. Dan wilde hij gewoon kroepen. Van, oh, ik word een geluk. Hij tegen je rek of mem. En dat is juist het mooie erom. Je ben je zo. En dat je dan thuis bij komt. Maar de eerste band is gewoon en dan je hinderrijden, dat is ook net te doen. Dat ken het, hoe mij dat ha. Wij kunnen als ziekenhuis net weken onderdak bieden. En dat kan het er op bedoeld. Dus die kan dat wel. En voor de band? Nou, dat is juist dat de hechting volle beter op gang komt als die ouders dichtbij blijven kunnen. Ja, het is meer dan een hotel. Het is wat wij proberen is dat wij de ouders een thuis bieden willen, waarin ouders vlak bij hun been wezen kunnen in het ziekenhuis. Maar op het moment dat ze hier binnen, dat ze zich, ik wat hun eigen dingen doen kennen. Wat heel erg bijzonder is van het huis, is dat wij een geweldig team vrijwilligers hebben die het huis onderhouden, maar die ik een luisterend eerbieden kennen aan al die mensen die we hier in de oude 110 hier aan hebben.